Ja, Wendy, je hebt zo weer spannende berichten voor ons. Verder weer op de radio te huren is vooral, dat is Rapsy. Dat is een Nederlandse... Ja, daar hebben we het over gehad. popper, artiest, zeg maar hip-hop. Ja. En die hebben een nieuwe formatie gehad met een nieuwe drummer onder andere. Dat is Marcel Opperman. En de bassiste Norbert Trout, dat is nieuw. En die hebben het afgelopen jaar dus gewerkt aan nieuw materiaal om dat uit te brengen. In het najaar komt het nieuwe album uit. En ze hebben nou ook al een nieuwe single uitgebracht. En die heet Dieg. En daar wil ik er gewoon even een stukje van laten zien. Oké, ben benieuwd. Zal ik niet. Gevoel het gisteren nooit zich vergeten. Probeer het daar nog niet op te sleten. Ik zal weer gewoon genieten. Gewoon dat ik wist. Het maakt niet niks meer doen, was het is. Ik wandel tot van uit als het blijft. Ja, die geen niks in voor gemaakt. Ik heb spelen niet afgeraakt. Het maakt niet niks meer doen, was het is. Ik wandel tot van uit als het blijft. Ja, die geen niks in voor gemaakt. Ik heb spelen niet afgeraakt. Ja, dus dit is alvast een voorproefje op het nieuwe album. Dus ik ben benieuwd hoe dat gaat weer. En het grappige is, laatst aan had ik Angel Lyrical in de studio van Holland in de Hoed. Echt weer heel wat anders. Een van de rappers die mij heeft gedaan aan dat programma. Dus zou het ook P2B. Ook een Limburger. En de rapper van Rapsy, Cool Pace, die rapt ook weer af en toe samen met P2. Oké, dus we zijn ook weer united. Ja, dat is natuurlijk met rappers natuurlijk dat die onderling ook weer samenwerken. Dus, en dus onder meer met P2.